Pasen 2020. Een vrolijke paasboodschap bij een oorlog reeds verloren. De lente komt, de vogels vliegen, insecten komen weer op. En de aarde is mooi. Maar de aarde is de afgelopen tijd ook een battlefield geworden. Een battlefield om het allerbelangrijkste van de mens. Namelijk zijn vrije wil en zijn ziel. Om ons heen, onder het gevaar van de dood en corona, onder dat gevaar gebeuren er zaken. Die het daglicht niet kunnen verdragen. Er wordt een controlewereld uitgerold, die verstikkend is. Een gevangenis voor iedereen. Een verplichting om uw lichaam en alle data daarover kenbaar te maken aan uw overheid en anderen. Er is een goddelijk recht: het recht om te sterven. En misschien ook wel het recht om weer op te staan. Gedurende het leven, echter, waarin we dat recht om te sterven moeten beschermen. en onze vrije ziel moeten beschermen. tegen allerlei duistere praktijken. van. noem het barbaren, noem het onderdrukkers. In deze periode is het belangrijk. dat we blijven nadenken. Over abstracte termen als rechtvaardigheid, vrijheid, wederkerigheid en vooral het leven. Want in een wereld waarin alle data inzichtelijk is, in een wereld waar ieder vierkante centimeter van de wereld verkaveld en inzichtelijk is, waar overal camera's hangen, in die wereld daar kun je bestaan. In schijnveiligheid. Want er hoeft maar een grillige actie te komen of een wet die zegt: mensen met blauwe ogen moeten zich allemaal melden en krijgen een vierkant op hun borst gespeld. Of mensen met krullend haar moeten allemaal zich melden, worden in aparte wijken gezet. Want zijn een bepaalde groep met een bepaald risico. Of mensen die uit overtuiging zeggen, ik wil geen vaccinaties, want ik wil dat recht om te sterven en het recht om te lijden, wil ik behouden. Want vergeet niet dat het ook in het christendom zo was dat men zei, wij delen in het lijden. En door deel te nemen aan het lijden van het leven, zijn we vrij. En misschien is het omdat mensen niet meer gelovig zijn of omdat het, eh, het christelijk geloof belachelijk wordt gemaakt. Overigens vindt men dit ook terug in andere geloven. Maar wij vieren nu Pasen. En het lijkt wel alsof het christendom in Nederland afgedaan heeft. Dat kan. Dat kan. Maar de boodschap is belangrijk. De boodschap overstijgt namelijk het geloof. Of een religie. Of een kerk. De boodschap gaat erom dat u allemaal onderdeel bent van de grote goddelijke geest. Ieder mens, ieder individu is dat. Er zijn echter mensen die hun ziel verkocht lijken te hebben aan de duivel. Zij lijken niets te voelen. Zij lijken op een paar dingen uit te zijn. Macht. Geweld, pijn en uiteindelijk zelfs uw ziel. En die ziel, daar maakt u zich misschien zorgen over. Ik maak me er gigantisch zorgen over. Er is een duister ritueel in de wereld en dat heet de Cremation of Care. Maar met Pasen vier ik een ander ritueel. Namelijk de birth of carefulness. Het tegenovergestelde van het duistere ritueel is het paasritueel, wat gaat over het vullen van je hart met zorgzaamheid, carefulness. Maar carefulness gaat verder dan het verzorgen van het lichaam van de mens. Het gaat zo diep dat het ook gaat. Om het verzorgen van de ziel van de mens. En er zullen ongetwijfeld mensen zijn die zeggen: Ik heb geen ziel, dat bestaat allemaal niet, het is wetenschappelijk niet bewezen. Aan die mensen vraag ik: hou je van je moeder en hou je van de aarde? Want ook dat kun je me niet bewijzen. Je kunt me niet bewijzen dat je van je moeder en van de aarde houdt, want je bent ervan afhankelijk. Dus het is een wederkerige relatie. Ik kan je kapot. Redeneren met de wetenschap en bewijzen dat je alleen maar van je moeder houdt omdat ze je voedt en veilig houdt. En dat je houdt van de aarde alleen maar omdat de aarde je voedt en omdat ze je veilig houdt. Maar er is iets diepers in ons hart, in onze ziel. En dat heet liefde. En dit is Pasen: het aller, allergrootste feest van de ultieme liefde. Namelijk iemand. Trotseert voor ons allen de dood. En zegt uiteindelijk tegen ons: U heeft recht op uw vrijheid. En u heeft recht op uw ziel. Dus ik zeg tegen u: Met de grootste boodschap van liefde. En carefulness. Zorgzaamheid. Pas op voor de Argonte. En tegen de Argonte zeg ik. Pas op voor de vrije ziel, want die houdt van u.